eerste festbeviering nooit Simmerskoft. Hier in de kerk al je van het welkom en vanzelf ik de meesten thuis die de vesper mooi vieren. De vagonger jong is dominee Ulbert Schelingi en het wargel wordt bespielen door Gerwin Hoekstra. Teken postuma Silvarus vadragen van de jong en Wietske Soethout speelt op de dwarsfluit. Wij volgen hier via dus gewoon de liturgie, zodat je hem die kregen hebben. Ik wil hem nog even wijzen op de collecte die het bij de uitgang is. En dan wil ik je hem alweer een zegene tjenstammeesje.
Uws helper is de Heere. O God, sjoch naar us om. Lid us Heer, jo leefde sjen. O Heer, Jerus gebed.
Dit ging over de schepping en de versen die ik nu lees, gaan over de wet uit Psalm 19. De wet van de Heere is volslaan en zet het leven weer in de fleur. Het sjoegenis van de Heere is betrouwbaar, het maakt het de onbedreune wies. De waarderingen van de Heere binnen rjocht uit. Ja, maakt je het tiegeblied. Het gebod van de Heer is zuiver. Het jouwt de eren weer glans. Het ontzag voor de Heere is zuiver. Het blijft voor altijd bestaan. De uitspraken van de Heere binnen wis. Ja, reisde alle jaren op het rjocht. Meer te begeren binnen ze als goud. Meer als een heep fijn goud. Zwieter als hunig. En wat uit hunigskieven brekt. Ek jo tjener liet hem daar toch waskaaien. Dat de onderhouden leen het tiegen. Maar het verdwalen, waar had er berekken op? Spreek mij vrij van mijn verburgen kweer. Wil ik jou, tjener, voor oermoed bewarje, dat hij mij net oermansk wordt. Dan ben ik onbesprutsen en vrij van slim vergriep. Maar de woorden van mijn moeder en wat mijn het oertinkt, jou nooit zijn wijze. Heere, mijn rots en mijn verlosser.
Dadelijk lees ik versen uit het brief van Jacobus. Jacobus is de jelbroer van Jezus. En de inhoud van zijn brief liep het wel wat op de bergreden. Waar het om gaat, is dat het leeuwen vrucht draagt. Dit Bibelgedeelte staat op het leesrooster van deze snijn, de tweede ine jest. En wij maaien het plaatsen in uw actualiteit. En dat is in het vaste plak in de context van de vredeswieken die het Jood besluiten wordt. Die vredeswieken had als thema inclusief samenleven. Een mooie en een wichtige vrucht van de geest. Aan het begin van deze vredeswieken stier het inwijden van het Holocaustmonument in Amsterdam. De namen en de libbens van 102.000 Joden, Sinti en Roma worden bij en toch dat monument in ere houden. En in deze context zei Jacobus, de broer van Jezus, Tjenus, wordt lietsman van de Heer, dan zal hij jem grut maait zien. En hij zei het aanstaan, net ien is boppen de wet, uit zijn God, die de rechter is en die het vrijspreken ken en oordeel je ken. En Jacobus zei, je moet er net opspreken en net grut spreken, maar goed dwan. De vraag die in het pastoraat wel het meer stelt wordt, dat is de vraag: hoe komt het dat God net ingrijpt bij een ramp, bij een dodelijke ziekte, bij een slim ongemak? Hoe komt het dat God niet dienen had? Wilst wij hem belieden, krijgt als Jezus en Jacobus, als een machtig God. Maar had hij dan nog wel macht? En deze broers, Jezus en Jacobus, binnen bij de man van de Torah verzels. En de Torah zegt, God grijpt wel in de natuur, maar net in de menselijke natuur. Want God had us mensen om eens maken met een eigen willen. Maar de mogelijkheid om een kar te maken tussen goed en kwaad. Hij had us een willen jong. En vanaf het begin van de schriften en de hele schriften terug, hielendal ont deze brief van Jacobus aan het eind daar, gaat het in het koninkrijk van God over geerwerking tussen hemel en aarde en tussen God en mensen. En dan gaat het net om hing te blowen bij die vraag, bij die drege vraag en begrijpelijke vraag naar Gods ingrijpen. Jezus en Jacobus zeggen u sta dat het koninkrijk van God komende wij is. Van God uit. En dat wij het een handje helpen kunnen, toch goed wij libje hier op aarde, maalkoor, inclusief. En hij houdt dus de vruchten van de geest voor, dat wij elk naar vermogen een werkje kennen. Dat binnen Jacobus zien we in uw context van de vredeswieken, maar dan ek oors om. Dan zetten wij ek uw lippen in de context van de Jacobusbrief.
En dan weten wij weer. Zat Jacobus zei, zat Jezus zei, dat Gods macht voelen in ontferming. En in genade. En in verjouwing. En liets man wezen bij God betekent dus geen grote woorden spreken, maar dit blied boodschap ontvangen. Jacobus 4, vers 11 ontzondjen. Maait ze elkaar net min, broeren en zusters. Dit zien mij meesten min maakt of rechteroerum speelt, die maakt winnelijk de wet min en speelt der rechteroer. Als je nou rechteroer de wet speelst, dan dochst er net neffens, maar stelt die der boppen. Er is maar één die de wet houdt en tegelijk rechter is. Hij die het vrijspreken en veroordeel je ken. Maar waar meest u dat het beste om oer die naaste rechter te spelen? Harkeres jemme die zeggen, jood of morgen zullen wij naar die en die stad te gaan, der een ier te houden, handel dreeuwen en winst maatje. Je weet net iris hoe het er morgen bij je leven voorstiert. Want jimme binnen als een damp die het even verschijnt en dan weer verdwijnt. Wilst jimme sissemarsten, als de Heer het wil, zullen wij libje en dit of dat dwaan. Maar nou spreken jimme ook nog op van jimme grutske plan. Al sok opspreken is verkeerd. Wat dan wit, hoe er het goede dwam had, en het liek wols net docht, die docht zonde. Want Safia, de lezing uit de Heilige Schrift.
Ik lees van hem een gedicht van Gerrit Achterberg, wat oorzet is door Epidam. Er staat boppen deïsme. Deïsme is een religieus-filosofische opvatting die God als transcendente oorzaak van de natuurwetten beschouwt, maar daarna geen enkele invloed op de schepping uitoefent. Gerrit Achterberg heeft heel lang erop praktiseerd, maar ik dit wel boppen dit gedicht zetten. Want het dekt net al heel de lading. Sjoen de laatste 3 regels. Harkje maar. De mensje is voor een tijd een plak van God. Is het gelijkteken ontskoen gaan, dan wordt zijn naam afschreven op een steen. Als wie over de overeenkomst afpraat, dat hij rende zo aan dit abrupte slot. Want God gaat verder. Laat zijn eer te lien bij zijn miljoenen. God had meer als één. Voor deze kwamen oren weer ombad. Voor hem ben wij een olievet aliek. Dat er leeg efterlid, hij moet het kwijt. Alle afval maar zijn wezen in strijd. Zond hij hem van de schepping onderscheid, gingen wij daar, er lezen onder dik. Wie het net dat Christus de oud-Ijzerfeind us vinden moest in die omstandigheid. Als hier konkelvoerzen maar de huid.
Laat ons bidden. Hemelse Heid, wij danken jou, toch Jezus Christus, jouw Zoon, voor alles wat wij Jood ontvangen hebben. En voor jouw genade en help. En wij bidden voor jou uw zonden en wil uw joen en vannacht genedig bewaren. O jou betrouwen wij u sta, mijn lichaam en ziel en alles. Lid heilige engels bij u wezen en dat het goede, het kweerde, de baas blijft. God van genade, wij danken jou voor de vruchten van de vredeswieken. Dat een mens hem afkeert van zinloos geweld. En dat meerskip weer maken wordt. Wij danken jou voor monumenten die u leren hoe het net moet. Monumenten die u weten laten hoe lieds en kwetsbaar als wij eens binnen. Wij danken jou, God, voor mensen die een voorbeeld binnen op de waai van jouw koninkrijk. En wij bidden dat wij helpers wezen kunnen in jouw koninkrijk. Mensen die het goede altijd ziekje, ek in de oor. Mensen willen wij wezen die de vruchten van de geest welkom heten. Zo bidden wij. Wij bidden voor Herren die vrede brengen, met woeden, met geduld, met een fleurig zin. Wij bidden voor Herren die moedig bouwen blijven aan een inclusieve meerskip. Zo bidden wij. Wij bidden God, wees maar jouw liefde bij wat te krijgen had met ziekte en verdriet. En blijf maar jouw kracht bij wat hem moedeloos viel. Met vriendschap en zorg een verschil maatje. Zo bidden wij. En wij bidden voor uzelf en voor uw dierbaren. Blijf verste grond in uw bestaan. Dat helpt u om dicht bij jou te leven. Zo bidden wij. Hemelse Heid, jaar uw persoonlijk gebed.
dan zongen wij het U'sheid.
De Heer mij u zijn restige nacht. En een keer de eeuwige vreugde, ja.